Ik ben Kees en ik ben gek op de natuur en alles wat erin leeft. Daarom reis ik de hele wereld over, op zoek naar de meest bijzondere dieren. Welkom in mijn wereld, Kees Wilde Wereld. Ja, goedemiddag, hier zijn we weer met de avonturen van Kees Vonk. En we zijn weer op de safari en we gaan kijken wat voor dier we nu kunnen... Kijk nou wat er langskomt, een konijntje. Nou, dat is wel heel erg grappig, hè. De meeste mensen denken dat konijntjes knaagdieren zijn, maar dat is eigenlijk helemaal niet zo. De knaagdier hoort eigenlijk over het algemeen bij de haasachtigen. En konijntjes heb je natuurlijk in heel veel verschillende. Je hebt langoorkonijnen, je hebt dwergkonijntjes, je hebt van allemaal verschillende soorten heb je. En nou, ze leven natuurlijk in het bos, in het duin, overal waar natuurlijk... eten te vinden is, wat ze eten, daar leven ze en dan maken ze van die konijnenholen en dan is het eigenlijk daar en daar leven ze dan in. Ja, ik was toch net klaar met mijn tekst, dat komt best uit. Dieren zijn dat geroepsdieren. Ze leven over het algemeen leven ze in grote groepen en tamme konijntjes. Konijntjes leven over het algemeen zijn het gezelschapdieren. Ze leven eigenlijk in hele grote groepen, leven ze eigenlijk samen en behalve als ze tam zijn, dan zijn het lievelingsdieren. Dan willen ze graag aandacht en willen ze geknuffeld worden. En dan heb je ze ook thuis, heb je ze ook in een hok. En vaak als een konijntje gevaar ziet, dan stampt hij met zijn achterste poten. Kijk of hij met zijn achterste poten kan stampen. Ja, dat is een konijn die van langlauf houdt. Dat is op zich wel heel grappig. Maar dan waarschuwen ze de anderen dat er gevaar aan komt door heel hard op de grond te stampen. En dan zie je ze eigenlijk heel snel hun holetjes in vliegen. Ja, dat is een mooi konijn. Ik denk dat het een reuze konijn is. Nou jongens, dit waren de avonturen weer van Kees Vonk. Laters! Ik ben Kees en ik ben gek op de natuur en alles wat erin leeft. Daarom reis ik de hele wereld over, op zoek naar de meest bijzondere dieren. Welkom in mijn wereld, Kees Wilde Wereld.